Aan tafel ben aangeschoten Ildo van der Weg en Annelie Visser. En die gaat even hebben over de woordzang. En ik zit hier echt bij amateurmuzikanten. Dat vind ik dan eigenlijk misschien hier wat te kwad, maar een hele Nederlands kampioen in de kampioensdivisie ben Budden. En maar de woordzang. Nou, en dan is het een moment dat je hem dan naar de EK kennen. Zo heb ik het goed, is Krekkers in de voetbalwereld? Ja, denk ik. Ja, weer hij 1 keer per jaar is er een Nederlandse braasbandkampioenschap. Vaak in oktober, waar alle braasbands om mij doggen. Ja. Wat hangt dat is mij in de kampioensdivisie, de hoogste divisie. En in oktober 2024 ben we kampioen worden. En daarmee mij we Nederland vertegenwoordigen op de Europese kampioenschap in Linz dit jaar. Hoe 2 weken al. En dat is in? Linz, Oostenrijk. Oostenrijk, ja. Zo, geografie is net mijn sterkste kant. Wat spelen ze Hildo? Ik speel je trombone. Oké, want de woordzang is natuurlijk, daar wordt een soort traind, om het zo te zeggen. Want je bent even tussen de repetitie terug, mocht je hem er even uit. Ja. En hoeveel oefens nou in de weken en hoe vaak repeteer je hem? Nou, we repeteren eigenlijk standaard deze periode op een vretejoen. Ja. En op zaterdagmorgen. Maar sinds deze week hebben we wel weer extra repetities. Dus Thomas Jonas ziet MacBiocore. Ja. Onkomende tiens die weer. Nou ja, we gaan nog wat try-outs. Dus dat kunnen we even een proef draaien. Analyseren we weer. En dan is het... Wat is het? 2 weken 4, ja. Mooi. Dus Annelie, wat speel je op? Ik speel cornet. Cornet? Ja. Nou, dat is ook een mooi instrument. Ja. En Nederlands, je verstaat het Fries natuurlijk. Als je bij de woordzang zit, dan verstist het Fries wel. Dus maar misschien verbrek ik me zo nou dan even. Daar ben ik net in de buurt. Nee, klopt. Ik kom uit IJsselmede, dus dat is een uurtje rijden elke week. Ja, dus dan is de Hester wat voor roer. Ja. Je bent druk de maanden my crowdfunding, want er moet nog wat binnenkomen. Want ja, er is zo'n reis. We krijgen even aan het inschatten, maar de penningmeester weet het natuurlijk precies. Maar ja, €30.000 is er wel nodig om dat allemaal bus en vervoer en verblijf en te regelen. Je hebt toch een hele leuke acties rondom de crowdfunding. Annelie, wat doe je al hier? Of wat kinderen al hier nou? We kunnen mensen bestellen, keepje. Ja, we hebben natuurlijk als eerste de crowdfunding die online staat op www.voordekunst.nl. Ja. En daarmee kun je ons natuurlijk sponsoren met een bedrag naar keuze. En daar zijn ook verschillende tegenprestaties voor. Zoals, Nou, vertel, wat kunnen mensen allemaal... Ik weet niet precies bij welke bedragen hoor, maar we hebben dat je een aanzichtkaart uit Linz krijgt. En je kunt een stuk dirigeren op ons vriendenconcert in juli. Of een solo spelen. Of een goodiebag met woordzang merchandise. Dat hebben we nog Wat meer. zit daarin in woordzang merchandise? Ja, dat is dan wel een beetje een geheim. Dat is Oké, verrassend. Ja. Het is een heel politiek antwoord volgens mij. Dus, Ja, je kan een serenade onvregen. Als je bijvoorbeeld familie hebt die, of je ouders bent zoveel iets trouwt. Ja. Of je denkt, dat is leuk als er wat muziek bij zit. Nou, ja, dan bij bepaalde bedragen, dan jou we natuurlijk een tegenprestatie. ja. En er zijn heel veel opties. Ja. En dat is al op de website www.voordekunst.nl. En dat meestal even op woordzang googlen, komen ze natuurlijk vast ik wel daar te landen. Want de website op ziek is altijd wel een dingetje. Ja, en het staat ook allemaal op onze socials. Ja, precies. Gewoon Braas met de Woordzang op zoek, dan kom je er wel. Ja, hey, en een braasband, want dat is uiteindelijk dat hier in de politiek, in de muziek wel heel populair bent, omdat je maar wat minder mensen spelen kennen. Wat is er nog zo leuk aan braasband en aan de muziek? Nou, ja, muziek, dat doe je maar jong en oud. Dus we waren heel verschillende gezelschappen, echt van tieners tot 60-plussers, steeds maar. Ja. En je hebt gewoon één doel. Je spreekt dezelfde taal. En dat is de muziektaal. En je maakt ze zo mooi mogelijk. Zet je iets deel. En je vieren de mooie dingen daarvan. En dat maak je elke week met elkaar beleven. En dat is wel wat muziek zo mooi maakt. Ja, en die instrument, die partij, is dat in dit stuk iets echt heel specifiek voor die zit? Of van Annelie? Dan zit ze van, nou, daar komt er wel echt op aan. Dan
Wat voor spannend. Nou ja, Dus we blazen 2 stukken. Ja. En 1 stuk is een vrijwerk, dus die kunnen we zelf iets ziekje. Ja. En we gaan verplicht werk. Dus die blazen alle bands die daar komen. Dus al onze cheerstanders blazen datzelfde stuk. En dat is altijd wel spannend, wat zit er al in. En we gaan best wel 2 stukken die vrij technisch binnen. En we hebben verschillende secties zitten er in een braasband. Dus iedereen komt er wel op een manier uit. De solisten zitten wel echt wat meer op de hoekpunten, zoals de solophonium of de principal cornet. Dus daar zitten, die springen er soms wel uit, maar als sectie maar je natuurlijk wel, Een partijtje meeblazen. Hè? Zeker, ja. En dat zo'n kampioenschap, dus volgens mij bij het Nederlands kampioenschap, ik zag, dan zit eigenlijk achter het gedien. Of meestal de jury zit je hem net, of de jury zit in een aparte ruimte, hoe is dat? En het publiek zit wel in de zaal, hoe gaat het soks? En de jury zit inderdaad achter een gedien in een hakje. Dus die zitten vaak met z'n drieën. Dus die sjoggen net water op het podium zit. Van tevoren is er een latting. Dus we weten nou nog net hoe laat we blazen moeten. Maar dat is vaak de mannes vindt een latting plaats. En dan weten we wanneer maar we inblazen. En wanneer zitten we dan op het podium. En waar zit de varuus, waar zit de nijuus. Dat is altijd wel even wel spannend. Van hoe ziet het er uit? En dan, En hoe lang ben je al onderwijs daar in Oostenrijk? Ik bedoel, dat is in een dag of is het een week? Ja, wij gaan de donderdag weg over 2 weken. En dan, gaan we 's ochtends vroeg weg. En dan hebben we nog een repetitie volgens mij. Of vrijdags hebben we dan repetitie, denk ik. En dan hebben we 's middags het verplichte werk. En dan zaterdag hebben we nog een repetitie. En dan hebben we het vrije werk. En dan 's avonds feest. Precies. En zondags weer terug in de bus. Hey, en hoe lees je hem kansen? Denk je? Of is dat iets, of stel ik nou een hele... we doen natuurlijk echt heel goed ons best. Ja. En we gaan natuurlijk van het hoogst mogelijke podium. Ja. Maar het is natuurlijk wel... Ja, Nederland is net het land die altijd vaak meedoet in de topregio. Ja. En welke landen ben dat wel? Is dat... Ja, dat is echt wel bij Engeland. Zwitserland. Zwitserland, België, Zwitserland is altijd wel... Maar ja, we gaan natuurlijk wel van het hoogste... je voor het podium natuurlijk. Hè? Dus de Olympische Spelen. En die... wat ik daar nou even nog vreeg je voor... dat vrije stuk, is dat ik geheim? Omdat de concurrentie daar via dus geen... Ja, het is inderdaad geheim, want de jury mij net weten wat we blazen. Iedereen blaast een oor stuk. En als de jury weet van, we blazen dit stuk, dan weten ze, de Watson zit op het podium. Dus daarom is het een beetje geheim. Ja, natuurlijk een hele logische, maar even, Ja, dat is natuurlijk heel logisch. Ja, dus dat is echt, en die jury, weet je een beetje erin zitten, of is dat geheim? Nee, we weten inderdaad dat het al vrij doen. Voor het verplichte werk en voor het vrije werk binnen de oren juryleden. Ja. En we weten inderdaad waar daar wel in zitten. En dat die mensen komen uit verschillende landen. Dus ja. Mooi. En de toekomst in de muziek. Ik bedoel, je moet gewoon tot het eind der tijd erop blazen bij de woordzang. Want in principe in Friesland zit je maar bij de kampioen. Hè? Ja. Ja. Ja, we hebben wel... proberen natuurlijk dat wel in stand te houden. De muziekwereld is wel... de kunst, die cultuur is wordt wel steeds lastiger om mensen om te loeken. Maar daardoor wil je best vaar. Volgend jaar bestaat Woordzang 50 jaar. Dus we gaan echt een jubileum hier waarin we al je leuke activiteiten dwang gaan. En dan hoop je natuurlijk de muziekwerk goed op de kaart te zetten in heel Friesland. Ja. Dus er komen zeker genoeg leuke dingen aan. Hartstikke, je bent altijd hyperactief, maar concerten en je bent wel op een bühne. Ik in het Friese en jij in de regio, tenminste zie ik dat. Qua vrijwilligers en bestuur, wordt dat nog een beetje slaggy? Of je moet door iedereen zijn eigen manier een steentje bijdragen? Ja, bij de Woordzang hebben we natuurlijk een hartstikke goed lopend bestuur. Dat wordt elke 5 jaar, denk ik, ongeveer wel een beetje gerouleerd. Dat er weer een nieuw iemand inkomt, dat er iemand weer uitgaat. En zo hou je natuurlijk ook een beetje fris. Ja. En we hebben voor alle randzaken, zeg maar, hebben wij ook allemaal een commissie. Dus iedereen die zit in 1 of 2 of 3 commissies. Zodat je
met z'n allen een vereniging draagt. Dat is het ik makkelijker draagt. Ja, dat is wel heel mooi om te zeggen. Want dit is het van de vrijwilligers. Dus we besteden wat echt tijd aan. Maar dat iedereen en ik op zijn eigenlijk net als het ware alleen nog maar lift ik op de vereniging. Dat is wel heel mooi. Heel kwaad, welke commissies doorsto? Ik zit nou in de EBK-commissie. Ja. Dat is door 2 weken dan Aaron. Ja. De PR-commissie doe ik. De kleding- en cadeaucommissie. Oh, dus dat is... Ja. ja. En dan Annelie? Ik zit ook in de PR-commissie en in de Bibeco-commissie. Dus Nou. dat de bladmuziek uitgedeeld wordt en ingeleverd. Ja, dat is natuurlijk een ding. Nou, hier aan tafel zit Jildo en Annelie. En die hut we waarom naar de repetitie. Bij Repeterium? Of is dat in Noordburgum. geheim? Nee, Noordburgum. Dat is Dichtbij. mooi in de balstien. Ja, hartstikke mooi. Nou, we gaan voor je duimen. Hoe is je dat op zijn Fries? Dat weet ik eigenlijk net eens. Tomkje. Nou, Tomkje. Tomkje, hoe 14 dagen op de EK in Oostenrijk. En nou, we zijn vast via de media, want je zit een PR-manager aan tafel, vanuit Lins. En we wensen hem heel veel plezier. Meestal, als je hem nog doneren willen of een privéconcert chatteren willen of wat dan ik maar. Voor de kunst.nl en of google even op de woordzang. En dan kun je nog een mooi concert thuis. Mogelijkheid om te dirigeren op het zomerconcert. Of net al te ingewikkeld, een kaart uit Lins. En daar maak ik rustig €200 voor Jan. Dat vinden wij helemaal geen probleem. Dames, succes. En als je een kampioen bent binnen, dan kom je maar even bij bron. Dat is goed nog wel.